Wij gaan de week bespreken en dat doen we met niemand minder dan OMT-lid Diederik Gommers. D66-leider Sigrid Kaag. D66-kamerlid Rob Jetten. En vastgoedkenner Prins Bernard Junior. Ja, welkom allen. Bernard Junior, hoe moet ik u eigenlijk aanspreken? Is dat met Prins? Oh nee joh, ben je gek. Zeg maar gewoon de hoogheid. Dan even in het kort. Het is vandaag 11 september, 9-11. Is toch 20 jaar geleden vandaag. Ja, echt verschrikkelijk. Ik bedoel, kijk, we hebben die beelden natuurlijk met z'n allen al heel erg vaak gezien. Maar als je beseft dat op het moment van instorten van die torens, dat daar gewoon honderden, ja, misschien wel duizenden vierkante meter kostbare kantoorruimte mee verloren gaat. En dat dan ook nog eens op een A-locatie. Ja, dat mogen we met z'n allen natuurlijk nooit vergeten. Ook aan tafel Diederik Gommers. Ja, dit is een talkshow, toch? Ja. Dan is de kans groot dat ik aan tafel zit, ja. Maar een paar maanden geleden zei nog het volgende. Diederik Gommers wil niet meer in talkshows. Mijn vrouw moet mij helpen nee te zeggen. Ja. Nou, lukt het een beetje? Nee. Nee, maar weet je wat het ook is, Patrick? Te veel op televisie zijn is ook niet goed, hè? Dan word je toch een soort, ja, een soort Caroline van der Plas. Ja, dat is ook weer net. En dus toen jouw redactie belde, heb ik wel meteen gezegd van, nou, ik schuif hier dan nog aan. Maar dat is dan ook wel echt, echt de zes na laatste keer. En ja, hoe het dan volgende week weer gaat, dat kun je niet voorspellen. Ook welkom mevrouw Kaag, samen met uw mede-onderhandelaar in de formatie Rob Jetten. Ik begin nu even bij u, mevrouw Kaag, want er was veel commotie deze week over de HJ schoollezing die u gaf. Eigenlijk een frontale aanval op Mark Rutte. Want u zei het volgende: wij hebben de nodige lessen te leren en dat geldt ook voor degene die om het hardst roepen hoe onwijs gaaf ons landje toch wel niet is. Ja, dat kan toch maar over één iemand gaan, toch? Nou, dat weet ik niet. Ik ken zoveel mensen die Nederland een gaaf landje hebben genoemd, hè? Mark Rutte. Maar ook de premier heeft het wel eens gezegd. Partijleider van de VVD, beste vriend van Jort Kelder. Ja, ja, goed. De geheime fuckbuddy van Catherine Keil. Maar het is toch overduidelijk dat u het alleen maar over Rutte heeft. Want we hebben de tekst van uw speech er even bij gepakt. En als je de beginletters van elke zin pakt en dan van boven naar beneden leest, dan staat er gewoon: Mark Rutte is een lul. Ik begrijp helemaal dat u dat zegt. Maar ja, er zijn zoveel Mark Rutte's. Er zijn veel Mark Rutte's? Nou, je hebt Snackbar Rutte toch in Rijswijk? Volgens mij, die man heet ook Mark Rutte. Maar ja, ik weet niet, is dat een lul? Is dat een lul? Ben je daar wel eens geweest? Jongens, even terug naar die speech. Want u beschuldigde Rutte van het volgende: ritselen zonder visie en het spelen van politieke spelletjes. Maar wat u doet is toch eigenlijk ook gewoon een politiek spel spelen? Om met zo'n speech te komen tijdens een vastgelopen formatieproces. Oké. Die slag is aan u, Jacuzze. Huh? Ik heb hem inderdaad helemaal kapot gemaakt. Ja, karaktermoord. Maar wel karaktermoord langs de lijnen van de inhoud. Ja, dat zegt u ook de hele tijd. Ook tijdens die formatieonderhandelingen. Dat langs de lijnen van de inhoud. Maar wat bedoelt u daarmee? Nou ja, precies wat ik zeg. We hebben altijd gesproken langs de lijnen van de inhoud. Ja, dus niet over de inhoud, maar langs de inhoud. Langs de lijnen van de inhoud. Dus niet echt de inhoud, maar de lijnen van de inhoud? Ja. En daar dan langs. Nu snap ik wel waarom de formatie zo lang duurt. Er wordt nu gesproken over een minderheidskabinet met VVD, CDA en D66. Maar ja, het CDA had vandaag partijcongres. En het CDA heeft het moeilijk. 5 zetels in de peilingen. Pieter Omtzigt is weg. Het is één grote chaos. Onze verslaggever Janneke Rinsema staat bij het CDA. Janneke, hoe is het daar? Ja, de situatie is op dit moment vrij uitzichtloos. Er is eigenlijk bijna niets meer over van de partij. Er wordt onder het puin nog met man en macht gezocht naar idealen, naar iets van visie. Maar de kans dat dat nog gevonden gaat worden, die wordt eigenlijk met de minuut kleiner. En is er vandaag nog geprobeerd om Pieter Omtzigt weer terug te halen bij de partij? Nou, dat zal niet gebeuren. Pieter Omtzigt heeft op tijd weg kunnen komen. Maar duizenden mensen, ook veel gezinnen, die zitten nog altijd bij het CDA. Die kunnen geen kant op en voor hen ziet het er gewoon heel somber uit. Ook omdat eigenlijk niemand weet hoe het nu verder moet.
goed, Janneke Rinsema vanaf het CDA-congres. Dankjewel en doe vooral voorzichtig daar. Prins Bernhard junior, hoogheid. Het is toch bijzonder dat u hier zit, want u zit eigenlijk nooit aan talkshowtafels. Hè? Ja, dat wilde ik u nog vragen. Hoe doet u dat? Dat niet in talkshows verschijnen. Ik vind het altijd zo knap als mensen dat kunnen. Marion Koopmans bijvoorbeeld, heb je dat gezien? Die zat laatst niet bij Humberto. Ja, dan ben je wel echt een vakvrouw, hoor. Kijk, ik zal eerlijk zijn, ik heb natuurlijk wel gewoon mediatraining gehad. En als er één ding is dat ik van talkshows heb geleerd, is het... als ze dan bellen, meteen nee zeggen. Als ze dan bellen, meteen nee zeggen. Ja. Hoor je dat, Caroline? Dat is voor ons ook interessant, hè, natuurlijk. Ja, dat is, wij rijden vaak met elkaar mee, omdat we vaak toch in dezelfde programma's zitten. Dus, ik wil wel volgende keer weer mijn playlist, hè, in de auto. Dat is dat urenlang Guus komt naar Huus op repeat. Daar word je een soort van. Prins Bernhard, afgelopen weekend was natuurlijk één groot feest. Uw grote momenten, Formule 1. Een en al succes, toch? Ja, zeker. Maar vind je het gek? We hebben er ook echt liters geld in gepompt, natuurlijk. En dan is het ook heel fijn dat het uiteindelijk niet voor niks is geweest, natuurlijk. Nou ja, voor niks. Voor niks. Ik zeg altijd maar zo, voor niks komt Chef Special op. Wat ik me trouwens nog afvroeg, waarom moest die Formule 1 eigenlijk in een mooi natuurgebied in Zandvoort? Er ligt toch ook een prachtig mooi circuit in Assen? Klopt, Assen had inderdaad prima gekund, maar laten we wel wezen, het is gewoon het leukste om het natuurlijk in Nederland te doen. Ja. Morgen is in Amsterdam het woonprotest, een grote demonstratie tegen de huizencrisis. Hoe kijkt u daarnaar? Ja, kijk, de situatie op de woningmarkt die is natuurlijk extreem. Wisten jullie dat mijn achternichtje Eloïse haar gehele zakgeld ter waarde van 2500 euro allemaal uit moet geven aan een maandje huur in Amsterdam? Ja, dan denk ik ook wel eens bij mezelf, waar ben ik in godsnaam mee bezig? Ja. Maar goed, je gaat toch mee in die gekte. Ik wil er trouwens wel aan toevoegen, ik heb het zelf ook helemaal niet makkelijk. Ik ben momenteel al maanden bezig met het kopen van mijn 631ste huis. Nee, je komt er gewoon niet tussen. Maar het is toch gewoon het probleem dat starters niet geen huis meer kunnen kopen? Kijk, we moeten uiteindelijk gewoon efficiënter leren omgaan met de ruimte. Eén kamer, daar kan je prima 4 starterswoningen van maken. Tiny houses. Ik zeg altijd maar zo, als je uit je bed moet opstaan om een pakketje aan de deur aan te nemen, nou, dan woon je gewoon te groot. Ja. Maar, weet je wat het ook is, Patrick? Starters hebben het overal moeilijk. Hè? Dat zie je nu ook bij Galit en Sophie. Ik had het zelf ook toen ik net begon op de intensive care, mijn eerste patiënt. Ja, moest ik ook tegen die familie zeggen van ja, sorry. Maar ja, het is net als met de pannenkoek. De eerste mislukt altijd. Er is wel een groot probleem, dus want ze verwachten zoveel mensen dat de demonstratie is verplaatst niet op de Dam in Amsterdam, maar naar het Westerpark. Ja, maar sorry hoor. Ik gun echt iedereen zijn feestje. Maar waarom moet dat in het Westerpark? Het is toch een prachtig natuurgebied. Zeldzame eenden, hele bijzondere zwervers. Waarom moet het in godsnaam daar? De D66 werkt overigens ook aan oplossingen voor de woningnood. Hè? We hebben voorgesteld dat starters meer kunnen lenen voor een hypotheek. Ja, mag ik daar misschien nog iets over zeggen? Dat maakt de hele situatie dus eigenlijk alleen maar erger. Dit is even tussendoor een technisch verhaaltje langs de lijnen van de inhoud. Maar als starters meer mogen lenen, dan pomp je dus feitelijk ook meer geld in die woningmarkt. En dat is nou juist het probleem. Niet per se dat er te weinig woningen zouden zijn, maar gewoon dat er te veel geld in die markt zit. Want dat trekt beleggers en ja, dan stijgen de prijzen. Ja. Kijk, in Nederland is het gewoon zo, je mag veel te veel lenen voor een hypotheek. En dan krijg je dus deze situatie waarin beleggers floreren, maar het gewone Nederlandse volk kan geen enkele woning meer kopen. Maar wat moet de politiek daaraan doen volgens u? Helemaal niks, motherfuckers! Oh, dit is zo'n gaaf land. Heerlijk. Ah, ziet u nou dat meer mensen zeggen dat het een gaaf land is? Over gaaf land gesproken, het Nederlands elftal won afgelopen week met 6-1 van Turkije. Allemaal gekeken? Ja, fantastisch. Ik denk dat iedereen daarvan genoten heeft. Ja, of in elk geval bijna iedereen. Er moet vanavond gewonnen worden van Turkije. Dit is de opstelling van het Nederlands elftal. Ah, dat is veel logischer inderdaad. Ja, precies. Ja, het is wel 4-3-3. Binnen de minuut 1-0. Davy Klaassen. Oh ja, Davy Klaassen. Ja, die had ik natuurlijk ook nog. Sorry. Daar gaat hij, Klaassen. En. Zo. Natuurlijk. Guus Til gaat scoren. Dat is denk ik wel Nederlander was. Naar die uitschakeling op het Europese kampioenschap. Is de lach en de spelvreugde en het goede voetbal terug. Dat bedoelden ze.
Meneer Gommers, wij moeten het natuurlijk ook even hebben over de coronacijfers. Want de verwachtingen zijn dat die in het najaar weer gaan oplopen. En dan is mijn vraag, komen er ook weer strengere maatregelen? Nou ja, het liefste willen we natuurlijk allemaal van die maatregelen af. Hè? Want we hopen natuurlijk allemaal op de herfst of love. Hè? De slette herfst, de anal autumn. Tuurlijk, ik ook, snap je. Maar als je gewoon het rekensommetje maakt, 2 miljoen mensen nog niet gevaccineerd. Ja, dat kan gaan leiden tot een piek in oktober van 10.000 ziekenhuisopnames. Als je dat dan weer doorrekent, dan zit ik per dag in 7 talkshows. Ja, dat kunnen we gewoon niet aan. Ja, dan wil ik heel even naar mevrouw Kaarman. Dus ook dat er heel veel reguliere talkshowgesprekken uitgesteld moeten worden. He, dan krijg je een stuw meer aan uitgestelde talkshowgesprekken die je later allemaal weer in moet gaan halen. Ja, maar is dat erg? Nou, om even een voorbeeld te geven. Een gesprek over Veldhuis en Kemper 30 jaar in het vak. Ja, als je dat pas kunt gaan bespreken als ze al 31 jaar in het vak zitten, dan ben je te laat. En dat is dus het moeilijke. Dat is nu even een heel luguber voorbeeld. Maar dit zijn wel de dilemma's waarmee we te maken hebben. Goed, ik wil even naar een ander onderwerp. Afghanistan. Ja, leuk. Ja. Deze week is er van alles misgegaan. Het kabinet is veel te laat in actie gekomen. En de MIVD die waarschuwde in december al voor de opmars van de Taliban. En de evacuaties zijn nog altijd een grote puinhoop. En veel geëvacueerde tolken die wel hier zijn, die maken zich grote zorgen over de tolken, over hun familie. Dan is er toch echt veel misgegaan. Ja, dat ben ik niet met u eens. We hebben onder lastige omstandigheden een groot aantal mensen in veiligheid gebracht. Hè. En gezien alle consternaties en ja, alles wat daar misging, is dat nog uitermate goed gelukt. Maar zeggen, ook als je spreekt met die tolken hier in Nederland, ja, die zijn heel tevreden over hoe het allemaal is gelopen. Wij hebben toevallig hier een Afghaanse tolk. Kut. Meneer Hamza Abdullah, fijn dat u er bent. U bent een van de tolken die 20 jaar lang voor Nederlanders heeft gewerkt in Afghanistan. U bent net op tijd geëvacueerd. Uw reis moet verschrikkelijk geweest zijn. Ja, ja, het was echt een grote chaos. Er was overal paniek. Er werd geschoten. Uiteindelijk mocht ik wel mee, maar toen bleek het vliegtuig half leeg te zijn. Half leeg? Ja, tuurlijk. Ik had wel beenruimte. Alleen, ik dacht wel, ja, daar had ook mijn familie kunnen zitten. Ik zeg altijd, als je je benen kunt strekken, dan woon je te groot. Maar uw familie zit daar dus nog? Ja, ja, ja. Zij stonden wel op de lijst, alleen ze mochten niet mee. Nee, maar jij wel, hè, beste vriend? Ja. Nou, we zijn natuurlijk ongelooflijk blij met mensen zoals Gemze. Hamza. Gemze, ze spreken het daar net anders uit. Maar ik heet Hamza. Gemze. Nog even over die evacuatielijsten. Ook daar is het vreselijk misgegaan. Hier, Nederlandse militairen op het vliegveld stuurden Afghaanse gezinnen weg. Ja, zij konden de papieren niet lezen en alle tolken waren al weg. Maar dan vraag ik mij af, waarom heeft u dat niet eerder zien aankomen met al uw buitenlandervaring? Ja, ik begrijp wat u zegt, meneer Lodiers. En u heeft ook helemaal gelijk. Moet u luisteren, ik hoor altijd alleen maar je bent zo elitair. Hè? Je weet niks van Nederland. En ik doe al jaren mijn best. Ik kijk alleen maar beste zangers. Hier, X on the Beach. Wijnen, wijnen, wijnen. Ik heb het allemaal gekeken. Ik kan u zelfs van minuut tot minuut vertellen waar Dreetje Hazes hem in heeft gehangen. Nou, en je doet het, hè? Hoort erbij. Part of the job, deel van het métier. Maar als ik dan heel even niet meer precies weet wat er in Afghanistan gaande is, nou, sorry. Mea fucking culpa. Ik vind dat je dat heel mooi via de inhoud hebt verwoord. Rob, kun je nou even 1 seconde je mond dicht houden? Ba, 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 ba. Het is wel weer de grote Rob Jetten-show, hè? Ja, daar moet je wel echt voor oppassen, hoor, Rob. Het is toch een soort overkill die dan op de loer ligt. En dat is... Het gevaar is namelijk ook, snap je, dat mensen op een gegeven moment gaan denken, oh, daar heb je hem weer. En dat is heel moeilijk om dat zelf aan te voelen wanneer nou dat moment gekomen is dat Patrick, je eigenlijk... Zou ik misschien wat mogen zeggen? Natuurlijk, natuurlijk. Ga je gang. Ja, jullie brengen eigenlijk al 20 jaar brengen jullie democratie naar mijn land, Afghanistan. En in dit land, in Nederland, hebben jullie democratie. Maar wat doen jullie ermee? Helemaal niks. 6 maanden lang alleen maar praten, praten en nog steeds niks. En die formatie, wat dan nu gebeurt, dat hadden jullie een dag na de verkiezingen al kunnen bedenken. Maar wat zeggen jullie, wat doen jullie? Ja, ik wil niet met 2 linkse partijen, dat wil ik niet. Ik wil niet met Chris Zegers in een kabinet, dat wil ik niet. Ik vind dat dom.
Oké, okay, nou leuk, natuurlijk, duidelijk. Dan wordt het een minderheidskabinet. Maar dat had je toch in maart al kunnen weten? Ja? En dan hadden jullie 5 maanden gehad om alle ellende van Afghanistan te zien aankomen. En dan had ik mijn familie hier gehad. Mijn dochter vraagt iedere dag aan mijn vrouw... Mama, waar is papa Hamza? Hamza. Mag ik trouwens nog 1 persoonlijk verhaal delen? Ga je gang. Het is vandaag natuurlijk 11 september. Vandaag stond ik in de supermarkt. Net terug vanuit Afghanistan. En wat zie ik daar in de verte? Pepernoten. Pepernoten in september. Dat is te vroeg. Jullie Nederlanders, jullie zijn altijd te laat. Srebrenica, Afghanistan, de Molukke, altijd laat. Maar pepernoten in september is te vroeg. Wat is te vroeg? Dit was Spaanders voor deze week. Dank aan mijn gasten. Vergeet ons vooral te volgen op socials. Dankjewel en tot volgende week. Patrick, want ik was er nu om 4:30, maar ik kan me voorstellen dat mensen het fijn vinden als ik wat eerder kom. Dat, ja, Caroline, wij gaan rijden. En langs de lijnen van de inhoud zag ik de ChristenUnie staan. Dankjewel voor het kijken. Heb je nou genoten? Nou, kijk dan de hele uitzending terug op NPO Start.